Joet, de eerste dag van de meteorologische maaitijd, zegt men, voor de waarkunde is de maaitijd Joet begonnen. Is het Joet de eerste lentedag, om het zeg maar eens keer te zeggen. En het waar koe, nou wat minder. Juist weer een tegen wie het dag en Joet hien we dan toch weer eens even de zinnen en wie het meestentijds droeg, we winder onta. Maar de komende dagen, ja, deze weken, sloept toch die winter er weer wat meer in. Nou is dat voor begin maart net vreemd. Wel, joen en vannacht vrij helder waar, vrij rustig waar en daardoor kwam het aan als een, 1 graad frost. Misschien een plakken wel 2 graden onder nul. Steeds maar op de meeste plakken ligt de frost. Op de eilanden luidt de temperatuur met plus 1 wat hoger, maar heb ik nog kans op frost aan de groen. En overal kan wel eens even hier en daar wat gladens van komen. En dus zou ik wel eens mist ontstaan kunnen. Dan de wind west-zuidwest zwak of matig. En dan morgen dag. Morgen hebben we de zinnen er flink bij. Zet nou lijkt het een droge dag, een meersdroge dag, misschien een buiken vanuit een wat zee, maar het zal net volop vaststellen. Nee, ik houd op een droge dag. En de temperaturen morgen dag zouden bij de 6 graden heen. En de wind matig, want vrij krachtig, nog altijd in het westelijke richting, west-noordwest, ja, zo ongeveer. En dan de nacht, -1, -2 graden, lichte frost. Het vooruitzicht. Ja, waantje, toons en vreed. Een 3 dagen op een richtje mooi, meestentijds of heel droeg waar. Maar de zinnen erbij, dat is noffelijk. De temperaturen 4 of 5 graden, dat is geen maaitijd. En in de nacht is het gewoon winter, maar zo'n -3 graden. Misschien soms nog wel een wat lagere temperatuur. En eens even wat hoger, maar wel lichte frost elke nacht. Nou ja, hoe dat verder uitpakt, misschien wel sneeuw van vreed op sneeuw en sneeuw. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.